toekomst dat is eigenlijk kunsten gaan maken. En dus eigenlijk waarom ik deze droom heb, is om allemaal open om mijn hartpatiënt te zijn. Dus wat we dan aan het doen zijn, zijn neuronen aan plaatsen. Wat is de reactie van zo'n gebied van de hersen? Hij heeft electric engineering gekozen omdat hij een bepaalde doel voor ogen heeft. En hij is van mening als electric engineering, doe je uitvindingen, doe je dat soort dingen. Terwijl als arts is het meer genezen en reproduceren van informatie. En dat wil hij nog sowieso gaan doen. Maar ik denk dat zijn passie echt bij het uitvinden is. En Nikola Tesla. He's maybe 3 times smarter than the smartest student we've ever met in our career.